So, mijn vrouw, die eindelijk van mijn baard, hè. Die heeft een mooie baard, kan je het wel vertellen. En zo, ik heb besluit, dit is ons 4 jaar anniversary. En ik heb besluit, ik ga hem afscheren van zak. Ja, oké. Anything I do it for you. Okay, so here it goes. Dat komt zo los. Ja, dan heb ik verkeerd. Ja. En mijn vraag werd. En die had wij zoveel fucking haren. Was op mijn baard. Crazy. Nou wat? Zo red hij langer van te skiën. Zo lijkt hij een klein beetje met de baard. Dat is mijn opinion. Oké, dus kijk met zijn mijn vrouw. Hallo. Je lijkt gewoon anders. Waar is mijn baard? Hoe is het mij? Happy anniversary. Baby. Hij is heel mooi. Ja. Wil je jij? Perstek zomaar. Baby. Ja, Dat lijkt iets jij niet. dat lijkt een zak. Nee, neem me af. Ja. Ja. Ja, man. Oké, daar is die baard is weg. Baard het gegleed.